Keizer Willem Barents en Jacob van Heemskerk zijn vastbesloten de fortuinlijke weg naar Indië te openen. Ik ben Gerrit de Veer. Ik wil schrijver worden. Heeft u nog tijd gehad om erover na te denken? Als ik terugkom, ben ik rijk. Deze jongeman gaat ons beroemd maken. Wat is er? Het nieuwe land, het is Nova Zembla. Hier, deze eilanden, die staan toch niet goed op de kaart. Die eilanden liggen veel meer naar het westen. Van Heemskerk, wil zo. Wat ligt hier? Helemaal in het noorden, dat weet niemand. We liggen te diep en dat maakt ons kwetsbaar tussen het ijs. We gaan hier overwinteren en jij gaat het de mannen vertellen. De hele winter. Dat is maanden en maanden. Als er iemand is met een beter plan, dan moet je dat nu zeggen. We gaan er allemaal aan. Betaka!